Hallo dames en heren. Ik ga nu met jullie basisstof 6 even behandelen. Het autonome zenuwstelsel. Ik begin even met een klein stukje herhaling. En daarna kom ik weer hier op basisstof 6 uit. Herhaling is altijd fijn. Je hebt zenuwcellen. Vorige les gehad en een reflexboog. Even kijken of we dat nog weten. Hier zie je een zenuwcel. Dit is een motorisch neuron, ook wel een bewegingszenuwcel genoemd. De richting, als je die zou moeten vragen, welke kant gaat die op? Nou, hier is de spier, dus de richting is richting Q. En hier kan je een dikke streep doorheen zetten. Dat komt omdat dit plaatje uit een toetsvraag komt. Sensorisch neuron, een ander type dus, die heeft hier het cellichaam. In tegenstelling tot het motorisch neuron, die heeft hier het cellichaam. Dit ligt in het centraal zenuwstelsel en dit ligt vlakbij het centraal zenuwstelsel. Dat is toch een wezenlijk verschil. En de richting van de impuls is omhoog in dit geval. Dus die kant op. Het is een heel lang dendriet dus. Het is een heel lang dendriet. Hier heb je een hele lange axon. Hier zie je een schakelneuron. Die liggen in hun geheel in het centraal zenuwstelsel. Hier zie je nog een kleine synaptische spleet en dat betekent eigenlijk net als een soort domino spelletje dat het signaal alleen maar één kant op kan, in dit geval van het postsynaptisch membraan, presynaptisch membraan richting het postsynaptisch membraan. Ook nog insnoeringen, dat is voor sprongsgewijs impulsgeleiding en dan gaat het sneller. Die cellen die er omheen liggen, die heten de cellen van Schwann en dit zijn de insnoeringen van Ranvier. En dit spul is wit en dat witte spul is myeline. En myeline is als het ware een isolerende stof, maar zorgt dus ook voor snellere impulsoverdracht. Zenuwen. Dat zijn een bundel uitlopers van neuronen omgeven door een laag bindweefsel. Een myeline schede isoleert de uitlopers van elkaar. Je hebt drie typen zenuwen, gevoelszenuwen, sensorische neuronen, bewegingszenuwen, de motorische neuronen en de gemengde zenuw, die bevat de uitlopers van sensorisch en motorische neuronen. Eigenlijk heel makkelijk. Die zenuwbundels met daarin de neuronen, bepaalde functie. Sensorische neuronen, die geleiden impulsen van de receptoren naar het centraal zenuwstelsel. Dus bijvoorbeeld vanaf het netvlies richting het centraal zenuwstelsel. De cellichamen liggen meestal vlak bij het centraal zenuwstelsel en ze hebben één hele lange dendriet. Motorische neuronen hebben als functie impulsen geleiden van het centrale zenuwstelsel naar de effectoren. Dus vanaf het centraal zenuwstelsel, kleine hersenen, grote hersenen, hersenstam, en ruggenmerg, richting een effector, bijvoorbeeld een spier of een klier. En de cellichamen liggen in het centraal zenuwstelsel, wel te staan aan de voorkant van het vlindertje, en ze hebben één lange axon, niet een lange dendriet, een lange axon. Dan heb je nog schakelneuronen, die geleiden impulsen binnen het centraal zenuwstelsel, dus die blijven helemaal in de gilde in, en ze liggen dus erin, in de grote hersenen, kleine hersenen, hersenstam, ruggenmerg. Hier zie je zo'n hele mooie cel in een soort 3D-tekening met die insnoeringen waardoor de impuls overspringt. Je ziet hier ook celkernen zitten. Dat komt omdat dit hele cellen zijn die eromheen liggen. Dus dit is één cel, een hele lange axon, maar daaromheen liggen dus allerlei cellen die als het ware die cel steunen. De impulsoverdracht in dit geval zal dus die kant op zijn, richting rechts. Hier zie je dat, zo'n synaptische spleet wat uitvergroot. Hier zo zie je die blaasjes liggen. En daarom betekent dat dit signaal alleen maar die kant op kan. Dus van het axon richting de volgende cel. Want hier liggen de synaps, in de synaps, in het presynaptisch membraan, zo hier aan deze kant, daar liggen die bolletjes klaar met de neurotransmitters. Dus daarom gaat het net als een domino spel
En hier krijg je als het ware een domino trucje. En die gaat altijd maar één kant op. Die kant op. Is er genoeg van dit goedje, dan wordt de impuls doorgegeven. Want je hebt ook soms van andere cellen, die hier ook komen, dat dit bijvoorbeeld een remmende werking heeft. En dan besluit deze cel, tussen aanhalingstekens, niet door te vuren. Hier zie je ook nog postsynaptische cel. En dit is dus de presynaptische cel. Pre, dat betekent dat daar de bolletjes liggen. Klaar, pre, voor. En post, na. Goed, we hebben ook nog wat gehad over reflexen vorige les. De reflex, poink. Hier, slijt tegen de knie. Je hebt hier allerlei sensoren. En die geven het impuls richting het centraal zenuwstelsel. Dit was het cellichaam in die dikke knoop hier. En die impuls die wordt natuurlijk gesplitst hier. Dat is heel logisch, want kijk, deze cel die moet iets gaan doen. Die spier moet zich aanspannen. Hè? Die gaat naar voren schoppen. Maar hij wordt ook doorgegeven via een andere. Want deze spier moet natuurlijk ontspannen. Dus hier gebeurt het een en het ander. En zo was de reflexboog. Dus spierspoeltjes. Sensorische zenuwcel. En je zou kunnen zeggen motorische zenuwcel. En ondertussen natuurlijk hetzelfde verhaal hier onderin. Hier zie je dat hele verhaaltje nog eens een keer uitgelegd met tekst erbij. En die PowerPoint die staat op Elo, die kun je zien. Het autonome zenuwstelsel. Daar zijn we gekomen aan de nieuwe les. Het autonome zenuwstelsel. Dat is lastig. We kenden eerst een indeling op grond van hoe de bouw was. Dus de plek, centrale zenuwstelsel en dan het perifere zenuwstelsel. En nu kijken we, je kunt het ook indelen op functie. Je kunt je etui indelen op kleurtjes, maar je kunt ook kijken naar het ene is een pen en het andere is een potlood. Dus wat doet het? Nou, in ieder geval, deze indeling gaat op functie en die is op zich vrij logisch. Je hebt het animale stelsel en die regelt de skeletspieren en de zintuigen spelen daar een belangrijke rol. En je hebt het autonome, het vegetatieve stelsel. En dat is de inwendige organen die geregeld worden. En grofweg gezegd zou je kunnen zeggen, het animale zenuwstelsel is dat hele bewuste. En het autonome is eigenlijk het onbewuste. He? Je zegt niet tegen jezelf van, goh, laat ik mijn bloedvaat eens openzetten. Dat gaat helemaal onbewust. En je kan wel zeggen, hé, ik ga de deur open doen. Hè? Als je de deurbel hoort. Dus totaal andere systeem. Goed, het animale zenuwstelsel zou je kunnen zeggen. Dit is even een plaatje wat even moeilijk te begrijpen is misschien. Maar in ieder geval, er gebeurt sensorisch wat. Je hoort bijvoorbeeld een deurbel. En via het perifere systeem, hè, dus gewoon de zenuwen dus, komt dat signaal binnen in je hersenen, bijvoorbeeld in je rugmerg. Het signaal dan wordt verwerkt en dan besluit je bijvoorbeeld de deur open te doen. Dus via het motorische deel, hè, de motorische zenuwcellen, wordt het skelet bijvoorbeeld in werking gesteld. Dat autonome zenuwstelsel, daar komen signalen binnen. Huppatee, in je hersenen kan er van alles mee gebeuren. Maar bijvoorbeeld je schaamt je kapot. Of je zit te liegen. Of weet ik veel wat. Dan gebeurt er iets anders. Je doet even niks. Maar je ziet het wel. Bijvoorbeeld je wordt helemaal rood. En deze woorden komen straks even op. Het gladde spierweefsel. Bijvoorbeeld de bloedvaatjes in je wangen en dergelijke. Die gaan helemaal openstaan. En je krijgt een knalrode kop. Dat is dus dat onbewuste deel. En dus dat is een hele andere manier van indelen. Want het gaat ook weer bijvoorbeeld via dat perifere zenuwsysteem, hè, de zenuwen. Goed, hier zie je dat nog even, de gele en de groene. Huppatee, de gele was waar ik het net over had. Dus er gebeurt iets sensorisch. Hallo, wat zie jij er lekker uit? Oeh, dat vind ik een mooie opmerking. En je wordt rood. Daar heb je geen invloed op. Geen invloed op. En je kunt ook zeggen, ding dong, de deurbel gaat, roing, sensoren worden in werking gesteld. Je interpreteert dat allemaal en je gaat de deur open doen. Oftewel, je skelet wordt in werking gesteld.
Goed, dat autonome systeem dat vanzelf gaat. Kijk, je moet natuurlijk je bloedvaten open kunnen zetten, maar je moet ze natuurlijk ook dicht kunnen zetten. Dus dat is een dubbel systeem. Dus de ene keer moet een bloedvat open en de andere keer dicht. Nou, de ene keer moet je hart harder kloppen, de andere keer zachter. Dus de ene keer moet je wel zweten, de andere keer niet zweten. Dus dat systeem dat is gesplitst in twee systemen. Je hebt het orthosympathische systeem en het parasympathische systeem. Het orthosympathische systeem dat brengt jouw lichaam in actie. Knokken, wijde pupillen, lekker veel informatie opvangen. Kijken, hartslag gaat omhoog. Je wordt in actie gebracht, oftewel de verbranding gaat omhoog. Parasympathische systeem, dat is het systeem wat jou in rust brengt, het verteren, het speeksel, hetzelfde verteren, en ook de seks wordt daarin geregeld. Dus het parasympathische deel, dus veel stress, slecht voor de seks. Zo zou je dat grofweg kunnen zeggen. Maar in ieder geval, het systeem is gesplitst. Hier zie je nog even iets duidelijker plaatje, vind ik zelf. Die komt uit het boek. Orthosympathische deel, die brengt jouw lichaam in actieve toestand. Oftewel, de pupillen worden wijd, zodat je alle informatie uit de omgeving opvangt. Je krijgt een droge mond, want vertering wordt stopgezet. Je moet in actie komen, verhoogde hartslag, verhoogde adem, enzovoort. Het parasympathische deel vernauwt de pupillen juist, stimuleert de speeksel. Dus als jij in rust bent, dan gaat je buik bijvoorbeeld lekker borrelen. Want het parasympathische deel zegt, aan het werk met die vertering, de actie is gestopt. Dus je wordt relaxed, je ademt langzaam. Maar je maag gaat dus aan het werk, stimuleert maagsap en alvleessapafscheiding. Net als je lever en je darmen en blaas. Nou, en dan hebben we natuurlijk net nog gezegd, stimuleert de werking van geslachtsorganen. Maar goed, in ieder geval, hier staat nog iets bijzonders. Grensstrengganglia en zwervende zenuw. Het orthosympathisch deel wordt geregeld via de grensstrengganglia. Daar heb je er twee van, laat ik zo zien. Het parasympathisch deel vanuit de hersenstam is een soort zwervende zenuw. En die innerveert ook de organen. Dus dubbele innervatie. Dus zowel de grensstreng. Dus je hebt dingen die iets aanzetten en dingen die iets uitzetten. Dat noemen we dubbele innervatie. Dus twee zenuwen erin. Eén voor aan en één voor uit. Waar zitten die grensstrengen nou? Hoe ziet het er nou uit? Nou, dit ontstaat dus vanuit de hersenstam hier. Die zwervende zenuw. En die gaat een beetje letterlijk zwerven door je lichaam. Maar deze grensstreng, die ganglia, die loopt strak langs het ruggenmerg. Laat ik hier zien. Hier zie je een mooi plaatje daarvan. Hier zie je het vlindertje van het ruggenmerg. Met hierbij de wervels. Niet te verwarren, hier zo had je die zenuwknopen van de sensorische neuronen. Die vlakbij en ook beschermd liggen eigenlijk door het bot. Die liggen hier. Maar waar we net over hadden, deze hier, die nummertje 7, die grensstreng, die loopt hier dus niet beschermd door die wervels, wel vlak langs. Die lopen dus daar. Heb je natuurlijk twee van, zijn symmetrische wezens. Maar in ieder geval, dat is van het orthosympathische deel. Die zwervende zenuw, die zie je niet, want dat is niet op dit plaatje. Het ligt niet dicht bij dat wervelkolom, zeg maar. Goed, dit was even in vogelvlucht wat ik te zeggen had over basisstof 6, het autonome zenuwstelsel.